Welkom dames en heren. Het is de STIER Lezing voor de week. Op maandag krijg je iets om te horen. Sommigen van jullie STIER, dat was in een connection met de Ramley of Boodschappenman. Je komt achter om te weten dat de Ramley of Boodschappenman creëert some sort of a fraud. Je krijgt om te weten dat de Ramley of Boodschappenman is niet goed bezig. Sommigen van jullie krijgen te weten over een Ramley of Boodschappenvrouw. Verdriet voor deze Ramley of Boodschappenvrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Dat was niet de eerste persoon dat creëert some sort of a fraud. Verdriet is hier voor een boodschapperson of voor obvious person. Mensen krijgen inzicht. Jullie STIER krijgen inzicht over een boodschapperson of een obvious person. Jullie krijgen soms soort van geheim en secrets van deze mensen. Maandag, dinsdag en donderdag, vrijdag wordt heel goed voor jullie. Dus let maar hier op. Jullie dames gaan nou achterkomen hoeveel geld het was. En dat geld was niet voor een Leo of een boodschapper, maar het was voor een Steenbok person. Mensen nou hebben mensen... op woensdag is een goed dag voor jullie. Nieuwe liefde wordt geschijnd. Een tweeling gaat ze excuses aangeboden aan sommige van jullie STIER. De rechter stapt in en de rechter komt op aan een weeskal. Een weeskal geheim is nou boven de rechter pak een weeskal. Woensdag krijg je om te weten dat waterman hebben geld genomen, dat was voor een Steenbok person. En de waarheid is nou uit. Mensen hebben inzicht. Mensen hebben heel veel inzicht over een situatie en recognize dat een waterman person heeft gelegen en bedrieger en heeft geld genomen. Dat was niet voor ze. De energie van de sekwagen is hier. Je overkomt een huge succes, omdat de geheim van een kreef en een waterman is nou boven water. Een kreef en een waterman wordt gepakt door de rechter. Mensen is nou van op de hoogte dat de kreef en een waterman gebruikt een Leo om some sort of a fraud te creëren. Mensen, de rechter komt nou en weet wat een vis en een waterman heeft gedaan. De geheim van de vis en de waterman en hoe ze gaf een Leo some sort of a geld of zo. Dan we gaan even door. De raad van fortune, some sort of a new start. Omdat mensen is nou van op de hoogte. De leugens en deceptiveness van de waterman. De geheim van de waterman is nou uit. Verdriet voor deze waterman. Een waterman had gecollaboreerd met een vis. Iets om te doen dat was niet door de bocht. Mensen is nou van op de hoogte en have evidence over deze waterman en een vis en de geld wat ze hebben opgenomen samen met een Leo. Geen nieuwe start voor iemand. Mensen nou recognize dat deze persoon is gedroven door de duivel. Verdriet voor een man. Mensen nou hebben inzicht over een man en wat een man heeft gedaan. Dit is een weeskalman. Dus een weeskalman wordt gepakt omdat mensen hebben inzicht om wat een weeskalman heeft gedaan. Dan de informatie is dat mensen nou recognize dat een Steenbok is de coworker van een waterman. Een Steenbok person is de coworker van een waterman. Mensen nou hebben inzicht en recognize dat een waterman spreekt de waarheid niet. Vanwege dat een Steenbok is de collega of een waterman. En een Steenbok werkt voor een waterman. Mensen nou hebben inzicht en heel veel informatie is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize dat een waterman heeft heel veel geld genomen aan de volste benodigdheid. De energie van mensen krijgt inzicht en recognize de leugens en deceptiveness van deze persoon en de fraud dat de waterman heeft gecreëerd. Mensen nou recognize dat de waterman is een player en de waterman gaat door om mensen op te lichten. Okay, so you see a huge success over a player, whoever deze player is. Mensen nou hebben inzicht dat deze persoon ging round en oplicht aan de mensen uit zijn assets, zijn property of probeer mensen op te lichten uit zijn geld. Okay, dus de waarheid is nou uit over een waterman. Het is echt een waterman, geheim in waterman. Verdriet voor een waterman, want mensen nou hebben evidence dat de waterman spreekt de waarheid niet.
Oké, waterman have geld genomen aan de volste benodigdheid. Mensen nou hebben inzicht, jullie stier, have evidence dat de waterman sprak de waarheid niet. En nou heb je some soort of informatie gekregen in deze week dat jullie stier denkt, Jezus Christus, wat is hier gebeurd? Want nou de waarheid komt uit dat een waterman had gecollaboreerd met de vis om some sort of a fraud te doen. En dat is hoe een Leo komt aan heel veel geld, weet je. En een Leo was niet de eigenaar. De Leo was niet de eigenaar voor iets. Dus ja, jullie stiermensen is nou van op de hoogte. Ja, mensen recognize that the Leo, mensen now recognize that the Leo was the lover of the waterman. Here, Taurus, jullie nou af te komen. En waterman is nou in heel veel problemen, want mensen recognize dat deze waterman gebruikt Leo om heel veel geld op te lichten. En de Leo was the lover of the waterman. Hij is kapot. Mensen hebben nou gezien hoeveel geld hebben ze opgelicht. Wow, wow, wow. What a criminal is this? Wow, is this, yeah, dames en heren, ja, die hebben geld van een huis genomen en zegt, ja, er is een groot onderzoek aan de gang nou. Oh, yeah, een man en een vrouw is not, yeah, at the end voor een man en een vrouw. De eind voor een man en een vrouw, dames en heren. This is a Leo and an Aquarian man. Mensen recognize that the man heeft geliegen en bedrieger. Mensen now have evidence that a man heeft geliegen en bedrieger over a house. And that the house is niet voor a Leo and a waterman. Oh my God. Dames en heren. Criminals. Gotta let it hear.